Wat er bij de leppers leefde, leefde net bij het hoofdbestuur. Voor Evert, voor het Liepen, voor het Fries Liepensboom is het alleen maar verliezers. Hutje en hut. Eén van beiden moest daar aan. Het gevoel weer net goed. En ik word een gevoelsmees, dus ik vond dat ik het hier beletten moest. Zuster wolken boppen de skazen van Burgum, dat we ter houden het vierleppen in de zondag rieren. Het vierleppen wie doen een beetje folklore, waar langzaam ta een echte sport. Maar langzaam, want het bestuur koe de leppers net altijd volgen. Het monuut in 1978 ta een skeel tussen het leppersboom en Fries en nationaal recordhouder Evert Wilstra. Hij zou de nij nooit wel leppen. Het wie een skeel, hoe ziet dat ik alweer? Het gong oer jild en het gong oer prijzen. Nou, Evert Wilstra ik maar eens noegen, maar als je met Evert praat, dan praat je altijd nog goed vierleppen. Dan pakken ze de stok en dan zwaaien ze beide voeten, die zwaaien eerst terug langs de stok. Ja. Dan gaat de pols het derde punt voorbij. En dan dan gaan ze weer om als het ware en dan valt de stok even stil. En daarom kunnen we veel makkelijker zo heeg klimmen als wij doen. Ja. En ik weet net als die eerste sprong, ik zie naast op dit filmpje van mij, dat gaat helemaal op basis van snelheid. In jeder jaren rond het met vierleppersboon Hul-Oors. Daar waar ik Hul-Oors begon. Dit we maar gingen naar die achtvoudig kampioen die het Friesland kende, Roel Bokker-Span. Die begon via het ijsziekje. Ik weet wel, ik kon ongeveer een stuk of, als jonkje, een stuk of 10 oude aan in de pet houden. En vroeger is het jachtpiaan om en dat ik daar naar de sleet sprong om de aan bij de jachtpijl te leiden. En dat, hoe die is dat dan? Gewoon aanrennen komen met de pols in de hand? Nee, gewoon stilstaan en doorspringen. Ja. Ja, maar ik terug omloeken en maar die buikspieren en die de stelboer heen gooien. Hè? Voordat dat ijsziekje koe Roel Bokker-Span op naar de wedstrijd batten. Die waren, dat sprong ik mijn eerste wedstrijd in mei. En dat won ik voor het echt. En wie ik nog maar 14 hier. Bij een touw in een score hing. En daar klom ik, gewoon, had ik de lader doen, dan klom ik er voort even niet op. En dan kwam ik net met de voeten, met de hand op een ta. En dan weer omzakje. En dan probeer ik weer op een ta te komen, dat slag ik meest net. Maar daar ben ik wel sterk van worden. En extra sterk, ja, ik weet het net. Dat vond ik mooi werk. En dat vond sport sowieso mooi? Ja, daar zie ik vol van. Rieden? Alles. Fietsen? Rennen? Alles wat mijn sport meestal niet haast doe in die tijd. Wij groen schreef ik om dat we 8 kilometer. En dat ik voor jou had een reden honden die ik dat voor jou ook graag kon. Dus en dat ik alle jongens, neus en snuizen altijd. Maar toen was mijn snelheid met springen waar doe minder. Dat ben ik voor beroep houden. 8 keer Fries kampioen. Hij was onmeugende sterk. Ik heb heel sterke buikspieren en omdraaien en mooi zwommer in. Nee, dat koe ik heel goed. Maar waar is dat nou van, die buikspieren en die kutten? Ja, dat wie maar dat liepen over de sleden heen en maar een kwarte pols en er wel over heen springen wil. Hè? Ja, waar waren je weer? Nu hoop ik, dames en heren, dat... Ik ben 8 keer Fries kampioen en ik ga er nooit in erin zitten. Oh. Net in een keer. Maar zo had ik veel dat ik het net rijden kon. De wind goed niet sprong, kwam terug. En dan lukte het er blijft in. Maar zo, ik liep mijn zakje. En dan kwam ik er wel over naar. Dan wilde ik wel mijn leren sprong. Maar dan wie ik er wel over.
Ik wou droge voeten. Hier gaat een van de kanshebbers, Georges Valkema uit Jouwen. Die grote zinstander wie altijd Georges Valkema, hè? Ja, maar ja. Later Evert Wilster, nou die kon volle beter klimmen met mij. En dat wie dan de opvolger van Roel Bokkerspan. Hij feliciteert hier Evert Wilstra. Die kwam van Oudkerk, wenne letter in Drachten en bedarde door als badmeester in Holland. Op de skansen van Burgum, daar kunnen we alles nog eens even rustig bepraten. Wat weer die allereerste ervaring Evert Wilstra met vierleppen? Ik ben in het hier in Oudkerk en daar waren lept. Saka Woudstra weer cafébaas, hier een taxibedrijf en een busonderneming. En Saka Woudstra weer in het theater en daar ben ik in contact gekomen met vierleppen. Gezellig zou beginnen. Maar de sport lukt hem echt om. Waarom eens? Wat is de onttrekkelijkheid? Het mooie aan het leppen is dat het een nieuwe sport is, een sport in ontwikkeling. Wils de sport nu al 50 jaar oud is, maar dat er nog heel veel nieuwe mogelijkheden ontstaan. En daar krijgt hij mee aan de slag kunnen. En als het misleert, dan leest hij in het water. En dat had toch ik een bepaalde dimensie aan het leppen, dat het ik wat folklore en ik wat humoristisch is. In de beginfase dat ik mij die winter ik leerde, die kon niet aan het zwemmen. Dus die werden extra gespannen natuurlijk, want ja, die moesten wel drogen. Dan heb je zo'n voorbeeld wat Evert Wilstra door had. Dit is Franke Oorzinga. Met de hakken oer de sleet. Krijg net wierd. Dit wie je iets in Weensum het plak van het Fries kampioenschap. En daar wen het de oud-Oudkerker Gerrit Hoekstra. Hij had ik in het leppersbestuur zitten. Maar hij kan ons vertellen hoe de beschutting van Evert Wilstra nog in Oudkerk. Evert is vooral een man die het probeerde om grenzen te verlezen. In materiaal, maar met name ook in trainingsarbeid. En dat spruts met name ook die jongens die later uit de Trienwoordenwijk kwamen, die goede leppers waren, die hadden er een fikse ondergrond van gekregen. Dat wie Evert zien invloed op jonge, talentrijke vierleppertjes. Een orenlepper uit diezelfde periode is Rink van Gorkum. Hij kwam van Rietkerk. Wat lukt hem nou eigenlijk aan in dat vierleppen? Ja, het was spannend, hè. En je stier net in de publiciteit, daar een beetje goed weer, dan kwam je dat in de kranten. En dan weer ik een hele aparte sfeer. Het was gezellig, het was leuk. Je bent eigenlijk wel concurrenten van een ander, maar je bent ook bij vrienden onder elkaar. Ik wie 6 dagen in de week wie ik met vierleppen wandelen. En dat wie trainen, springen in Burgum, thuis in eigen batten. Ik had er 3 batten gebouwd. Eerst in bij Borneman achterhuis, toen in bij Heiden achterhuis. En later nog hier bij Trouwt en dan ging ik thuis ook in een achterhuis. Ik heb me de tas gezet om beter en vlugger te klimmen. En toen is het me geslagen om dus van de tweede naar de eerste plek te komen. Toen kwam ik in de topklasse. En wist ik mogelijkheden om van houten stokken naar een aluminiumstok te gaan. Want die houten stokken die waren op laatst zo lang, dan koerde het net meer. Dus moest er nog materiaal komen en ze waren bij het aluminium komen. Ja, dat weer een belevenis op zich. Dat mocht eerst net. Hè. Dat weer het hard bestuur. Nee, dit kon net. En wie altijd lept met houten polsen en die konden samen net met aluminium beginnen. Men weer wel wat sceptisch, want ja, hoe zou dat komen? En het was de verrassing voor de bond dat er plotseling dus een aluminiumstok weer, dat we daarmee kwamen. Maar Evert kwam als eerste en toen later kwamen er al oren die ik met een eigen maken, een eigen product aluminiumstok kwamen. Maar ze zijn er wel mee akkoord gaan? Ze moesten er akkoord mee gaan, maar de ruimte weer in het reglement. Alleen ja, dat hier wel wat voor in hier zelf.
Het weer bij de wilde beesten om het arbeid te doen. Het weer, ja... je wordt wat regeert door een aantal mensen die het nog nooit een pols in handen hadden, denk ik. De meesten, net de meesten. En toch ging het heel goed met het vierleppen in die periode. Er was boeteloze belangstelling. Roel Bokker die reisde naar Zweden. Met Jos Valkena naar Japan. De Japanners kwamen hier. VVV-directeur Kooijman die kreeg als wie het zien vierleppen. En op deze manier maakt u het vierleppen internationaal. Wilt u dat graag? Dat wil ik heel graag, omdat ik vind dat deze sport het waard is om ook buiten de grenzen van Friesland beoefend te worden. Het is geen folklore meer, het is een echte sport aan het worden. Tal van vliegen gingen naar Japan, we gingen naar Zweden, we gingen naar Duitsland. En ik was vregen voor een activiteit in Frankrijk. Die activiteit was heel wichtig voor het belang van het vierleppen. Een televisiequiz voor de Franse televisie, rechtstreeks. Een astroloog moest vragen beantwoorden, wist er die net, dan moest Evert Wilstra springen. In Parijs. En dan is toen de Champs-Élysées en dan herkennen ze die als de man die in de quiz zit. En ja, dat is dan wel even een hele pad. En dan ging je dat sportpark op en daar gaan ze aan de boetekant in zijn gat in de groengroeven en batten voorzetten. Het gat weer lang net die heb gedaan, de batten weer heen gedaan, dus imposant wie het wel. Maar de prestatie kon je dan net leveren. Dat het weer te liets zien er maar wat del zetten. Rink van Gorkum, hij ging mij naar Parijs en mocht ik even springen. Evert oefen ik en wie het doekleer van de televisieuitsturing de jongens. Dat hij een vraag net wist, moest ik 13 meter springen, miste hij 2 vragen en dan kwam er heel een hele meter bij. Dus de eerste week gier dat wel, alleen nog in de 4e en 5e ronde was het lastig, want dan moest echt zien het Friese record onlepen. Het vierlepboen, RWB, wie vregen om een lepper. Het boen vregen de nationale en Friese recordhouder Evert Wilstra. De waar van de voren ik al even praat over eventuele prijzen. De haardprijs wie ik meende 50.000 francs. Ik weet het niet correct meer. Maar in ieder geval zei men van even de gust erheen. Maar ja, als die quiz won we, dan maar dat geld dat maar naar de boen daar. Zou je dat inviteerd? Dan weet ik weer naar huis gaan. Nou, het weer was ik wilde zo graag in dat ik eerst al geïnformeerd heb van ja, wat voor consequenties had dat. En heb ik dus besloten om in Oerlis mijn advocaat te zeggen van nou, laten we er maar heen gaan en laten we maar zien hoe dat verder verandert. Want ja, de kans is groot dat het net slaagt en dat er geen geld is en dan hoef ik net te krijgen hoe het geld. Zo simpel heeft het dan niks zelf. Evert Wilstra had het trouwens nog 1 keer bezocht. 50-50? Win ik €24.000, gaat er toch een heel €1.000 naar de boen daar. En dat leek me een gaarlijk voorstel voor beide partijen. Daar gaan ze mee akkoord? Daar gingen ze net mee akkoord, nee. Dus toen hebben we het erop aankomen letten. Zo zeggen de Fransen in het zuster naar de televisie Evert Wilstra. En wat elke keer al tocht, het slagen net. Het is al 4 november 1977 en het regent als de zee. Ik moest springen en dan op het laatste moment was er een hoes van de polslutsen. En ja, dat slagen net. Ik raakte in het water heel koud, want ik moest dan binnen 2 minuten moest ik weer op een skaan staan. Moest ik me verklaren in het caravantje. En ik was zo onderkwallen dat ik absoluut niet meer springen. Dus ik sprong er nog een keer in. Ik ging helemaal mis. Dus geen hield. Maar het publiek was zo enthousiast en de reacties van het Franse televisie weer van je hem krijgt alsnog. Dus net alleen nog ik, maar ik mijn ma die mij in die quiz zitten. Wij kregen uit €4.000 francs. €4.000. Zoiets, ja. Hier even bij bestuur dat verwachten dat Evert Wilstra uit Parijs weer omkwam en zei hier hem €4.000 Ja, dat hadden ze wel verwacht. Ze libje net meer, maar iets egaler maar van het heidenskip nog wel. Ze kwamen in 78 dadelijk naar de zaak Wilstra in het bestuur. Het weer al vrij gauw hut in hut. Het bestuur met zijn hurrenstandpunt. Nou ja, en even dan ik met zijn hurrenkop.
Echt als echte Fries. Ik vind al je Friesen onderling, waar het misschien ik net makkelijker van. En zo waar het steeds harder spelen, dat er op een gegeven moment geen waarom meer wie. In uw zeggen als nijeling en in het bestuur, wie er geen waarom meer mogelijk. Net zolang als dit bestuur het te vat is niet. We werden in dat hier in Haarlem en daar hebben we een garage voor gebouwd. Ja. Alleen de bond zei van ja, dat vinden wij net goed. En die zeiden van ja, dat geld dat komt de bond daar. Dus Evert mocht je net een zin barren. Het enige wat we mochten, dat we contributie betalen in het haardbestuur. En vooral alle weken, als we te leppen gingen, de zin op tel liggen. Hutje en hut. Eén van beiden moest daar aan. En net één van beiden, nou of het bestuur of Evert. En net één van beiden wie van plan om dat te gaan. Omdat ze beiden, ik meen dat ze in hun rug staan. Er was een soort tribunaal houden. Met alle leppers erbij aanwezig, alle leden erbij. En toen kwam het lijst het HB. En toen kwam het hele verhaal van contractbreuk. Evert zou bellen, maar Evert had nooit bellen. Hij zou van alles doen. En toen toen denk ik, ja jongens, dat bellen, ik wie erbij. En dat Evert er in Parijs een urenlang bezocht had. Het haardbestuur te bellen, maar ik kon ze gewoon net niet aan de telefoon krijgen. Als het aan de telefoon lijkt, of hier in Friesland, dat weten we dus net. En toen zei ik, ja, hou eens even. Ja, Rink, maar eens even luisteren. Jim had je in beurt gaan. Met name omdat Evert zelfs in die besprekingen het wordt net vieren koeien en mocht. Hebben we toen mij een paar mensen van de Leppersclub erin waren zijn van nou ja goed, het gaat om een volle discussie. Tenminste, dat waren het op een bepaald tijd. En die stem had wel jet worden, die kant had wel jet worden. Dus toen ben wij eigenlijk min of meer als spreekbuis fungeren hier voor Evert. De kwestie amateursport en beroepssport, dat erin wat tron was en bonden had daar wat moeite mee om daar goede paarden te vinden. Doe wie is het prof worden even zijn? Ik ben de enige professionele vierrapper en dat van Nederland. Dat moeten ze eigenlijk voorkomen en dan zeggen ze van nou, maar wij dat geld maar gaan, dan komt het wel weer goed. Ja. En werd ze toen, wat ik mooi spelen, daar wint ze toen ik mooi om een sponsor te vinden. En het bestuur en de vereniging wat hij beleid, nou, dat is net zo gauw een sponsor die erin stapt. Dus dat speelde ik mooi. Alles moest een beetje onder de tafel. Het moest al wat onder de tafel. Dus op een gegeven moment denk ik dat het standpunt is, dan beter even het kwijt als hij in de zaak. Ik had een maand dacht van ja, verdorie, van hoe kunnen we dit met elkaar oplossen. Maar elk had zijn eigen principes. En mijn principe weer, want waar ik zei van dat ik een onsportieve sportman was, wie. En naar mijn idee wie dat net zo. En wie mijn idee van dan let ik het hierbij. Nou, toen denk ik, jongens, dit wil ik net. Je wil ik net meer beheren. Dan word je in de molen snoert, je meiden weer het net zezen. Ik denk, dit is gebeurd, hier wil ik net meer. Ik wie een leeftijd dat je de tap gaan, dat weer wel duidelijk. Maar dan denk ik, nee, hier wil ik net meer verder. En Evert Wilster waren varieerd. De eerste jaren vind je het vervelend en hij daar altijd nog wat een vervelend gevoel had hij daar aan oor. Toen hij eruit wie in de Leppers op een peer nou ik hem gauw vierten. En een nieuwe ronde, nieuwe kansen weer dan. Meestal naar kansen. Naar mijn betekent hier de letter ik een initiatief komen maken om een soort rehabilitatie. Dat is een volle letter in dat nog een keer. Maar dat hier volle jeder maken dat hij weer volslaan gerehabiliteerd werden weer. Dit is Evert de Jong van Nijwanne. Hij weer doe in die tijd sportjournalist bij de Leeuwarder Courant, de Leeuwarder Kranten. De enige die het alweer net onder tafel scoorliet. 2 jaar later. Toen hebben wij, als sportredactie van de Leeuwarder Krant, hebben wij een wedstrijd voor hem georganiseerd. We dienen dat een beetje, maar wat badinerende achtergrond en het altijd serieus. Maar we zijn Evert maar in ieder geval nog een keer springen. Ik geloof dat ik het 10 keer sprong had en er weer een keer of 6 weer over de 16 meter.
En het verbuisterde me echt dat ik nog zo goed lepen kon en zo constant lepen kon. En ja, dat kwam omdat ik jarenlang dus daar een heel soort vertraind hier en dat het heel goed insliepen weer. Maar ik hier last van naam van het lepen, ja, dat zeker. Geestelijk. Ja, zeker, ja. Maar ik begreep dat je zelf daarmee de botjes stierst en daar dus... Ja, ik weer de organisator. En ik hier wat omzettend laag mijn naam. En die helpen mij daarbij. En ik hier wat meters, de officiële meester van de club, die dienen mij. En de vierlap club van Burgum, die dienen mij. En die helpen mij daarbij. Ja. Mocht dat wel? Ja, dit kwam boeten de bovenop. Dat mocht wel. Ik mocht wel een wedstrijd organiseren. Maar Burgum, die is lid van de FLB. Ja, mijn Burgum hier zijn scans beschikbaar stelt. Ik heb er nooit van jet dat ze daar op een of andere manier kapitelen binnen. En wat jet van het bestuur van de FLB? Nee. Nou, dat hield ik net verwachten. En dat hoogde we dus onbelangrijk net. Het was een serieuze grap, om het zo maar te zeggen. Dan draai je even om. Die eerste scans, ja? Ja, die grote scans, ja? Ja. Vlietdier, 4 augustus. Bad Helmholt, 21-24. Die kwamen aan die blokjes daar. Ja. Wat stond je steen? Ja, de zondag in die scans openen. Toen sprong Jouke de Vries voor het eerste, als eerste Vries over de 16 meter. En toen weer ik zeker meter, en dat is ook soms wijze, dat ik diezelfde jongen, een kwartier later, ik meen 1640 of 1624 sprong. Toen was je bezig om de 18 meter te komen. Ja, die kans weer te wel. Ja, zeker wel. Ja. Ja. En dat waren nog niks meer? Nee. Maar mijn gevoel weer net goed. En ik ben een gevoelsmeest, dus ik vond dat ik het hier belitten moest en ik vond dat ik de rug niet erin, die kwam mee daar. Het zou succesvolle vierleppen kreeg een hobbeltje. Ach, ik word begrijpelijk. Ze ziet het denken doe wat in elkaar. En wat Evert Wilstrek zei. Van beide kanten hing je misschien een stapje waarom kennen. Lieke goed bleef het pijnlijk dat de beste vierlepper van dat moment nooit wel jept had. Na een week hebben we het over het Friesk. Maar dat is zo'n rond begrip. We nemen er maar een stikje van. Of een man, Jan B. Singelsma. Hij was in 1966 de leider van de Friesk Nationale Partij, de FNP, en dus strijder voor het Friesk en het Friesk eigene. En tegelijk kunnen we zien hoe Jan B. filmen. We jaren Leeuwen in politiek, maar ik zie dochter Janke oer een levenheid. Jan B. Singelsma.